Voor die nuevo de mainta e portan di MBO Bonaire tabata abri, mas de 200 personas a queda invitada a atender e open dag. Specialmente na Isnan, que tem gana de começar com o estudo depois de vakantie de Pasco Grande. Ta trata aqui de personas não que traga, pero que quer seguir studia. En dat doen we omdat het belangrijk is dat als je begint aan een opleiding, dat je goed weet wat het precies inhoudt en waar je ja tegen zegt. Dat doen we met mensen die werken en leren. Dus we hebben heel veel mensen die een BBL-opleiding willen doen. Dan ga je dus 4 dagen in de week werken en 1 dag in de week naar school. En we doen dat met jongeren die na het VMBO of de MAVO en soms zelfs de HAVO naar ons toe komen. En die gaan dan 5 dagen in de week naar school en die gaan stage lopen. Mais de 50 docentes estavam presentes para dar uma informação. Diretor de MBO Bonaire te quer que a hobby importante para adultos e jovens não consciente que a oportunidade tem para crescer. Aunque e open dag passa acaba, já sabe último, e saque nota é último dia que por ganhar informação para prosseguir estudo. Maar wij vinden het belangrijk dat mensen zich welkom voelen op het MBO. Is het vandaag nou de laatste dag dat je je aan kan melden? Nee, gelukkig niet. Want er zijn echt nog mogelijkheden. Dus mocht je na het zien van deze uitzending denken, oh, ik heb 1 april gemist, dan kan je je nog steeds aanmelden. Ik zou dan zeggen, kijk op onze website www.mbobonaire.com. Daar zie je alle opleidingen staan en daar kan je ook aanmelden. A escorrência para estudo está amplo. Banda de Esaki tem estudo em Novo, que bem cerca. MBO Bonaire tem mais de 30 escorrências. E tá sigue amplo com mais. Zo gaan we dit jaar van start met autotechniek. Nou, dat is heel bijzonder. Er rijden natuurlijk ontzettend veel auto's hier, scooters. We gaan de opleiding ook richten op boten, op elektrisch rijden. Dus ben je iemand die zegt, ik vind het leuk om met auto's en motoren eigenlijk bezig te zijn, kom naar onze school, zowel op niveau 2 als niveau 3. Wat ook een nieuwe opleiding is onderwijsassistent. En dat is werken en leren. Dus dat betekent dat je een baan moet hebben in het onderwijs en dan kan je bij ons de opleiding doen. En verder, ja, we hebben echt heel veel mogelijkheden. We hebben meer dan 30 opleidingen die je bij ons kunt doen. We zijn dit jaar met techniek, met nieuwe opleidingen in het werken leren. Dus ook dat is heel erg leuk om te komen. Dus ik zou echt iedereen willen uitnodigen. Kijk vooral op onze website, want er zijn echt heel veel kansen. Het is importante para a comunidade de Bonaire que a possibilidade de estudiar combinar com o trabalho está possível e tem variedade de escorrência tanto de nível 1, 3 e 4. Para Dutch Caribbean TV, Amita Farah Boekhout.